Friesland telt zo'n 3000 muzikanten. Maar een stuk of 30 ervan kennen van de muziek libje. Drummer Sitze Huisman uit Ljouwert is een van die muzikanten. Hij werkt al dik 20 jaar als drummer. Ik ga bij hem thuis del om te jaren wat hij van alle verhoorings vindt. Dit is Bouke. Dat is de mascotte, de muzikale mascotte. Hier maar in mijn home studio. Ik heb een garage ombouwd tot een studio. Hier heb ik mijn drumstel staan. Dus helemaal insteld om op te nemen. En ik neem hier een prottending op voor losse producties, cd-producties van mensen. Speel ik drumpartijen in. Was maar worst. Dus daar gaan hier een soort verhoor voor beroepsmuzikanten in de muziekindustrie. Ziet ze soms het even kwart voor jou op. Wat heel erg verhoren is, dat is de dynamiek van het live circuit. Meestal ben moeilijk te porren om naar live concerten te gaan. Muziekcafés was vroeger echt talrijke versies van hier is er het hele land. Ik koos het hele jaar terug spelen met leuke projecten. Het maakt eigenlijk niet uit wat het wie. Dat is helemaal gebeurd. Het publiek is net bereid meer om te betalen van muziek. De hele technische innovatie, met betrekking tot bijvoorbeeld internet, maakt het van mensen mogelijk om alles maar te posten op YouTube en Facebook en neem het maar op. Daardoor worden zaken net meer overzichtelijk. En als er dus iets heel bijzonders is, dan wordt het bijna net meer herkend en daardoor net meer erkend. Plus, en dat is wel echt een probleem, vind ik, maar ja, dat is een persoonlijk dingetje. Zo alles wordt in het kader van een wedstrijd plaatst. Dus er groeit een hele generatie op die denkt dat muziek een soort wedstrijd is. Dus een oorsoort beleving. Alles zelfsdwaan, doe het jezelf, is ook op zietse van toepassing als beroepsmuzikant. We zijn nu dwaande mij naar de televisiezender, een internationale zender, Jazz TV, om daar een live muziekprogramma van te maken. Het is een volledige Friese productie, maar voornamelijk Friese muzikanten en technici in een hele mooie studio in Akron, Key Productions. Dus wij nodigen gewoon echt waanzinnige muzikanten uit. Meestal zijn het Amerikanen die hier dan komen. We hebben de eerste pilot hebben we nou al, met saxofonist Jeff Kashiwa. En wij willen maar een interval van 2 maanden. Waar wij een aflevering van deze zender. En dat wordt echt in verschillende landen uitgestuurd. Maar hoe ziet ze zelfs eens in de doe-het-jezelf trend om? Het is een uitdaging. Het heeft een hele hoop positiviteit. Het is leuk om te dwaan, omdat je gewoon op een hele andere manier en volle bewuste maar die zaak bezig bent. Dus aan de ene kant. Aan de andere kant, het dwingt die ik om het te dwaan. Omdat het oors gewoon net doorleeft. Door kerst zelf die eigen labeltje of die eigen publishing opstarten. Door kerst zelf die materiaal op iTunes te kopen aanbieden. En het heeft het zelf in eigen hand. Daar ben ik zelf meer verantwoordelijk voor die eigen carrière. Waar redt het en waar redt het net? Moeilijk te zeggen waar het redt. Maar ik denk wel dat als het ook gewoon bij die zelf bloost. Dat is natuurlijk misschien wel een beetje clichématig, maar zo werkt het uiteindelijk wel. Een cliché is een cliché omdat het gewoon weer is. Bij die zelfbouwen en vanuit een oprechte, organische manier die ding doen. Wat het dan ik maar is, dan heeft denk ik de beste kans van slagen.